19 jaar zijn nog maar hij bracht het al tot Radio 6 Soul en Jazz Talent. En speelde met mensen als Sabrina Stark, Candy Dulfer en Jonathan Batiste. De vaste toetsenist van Prince. Zijn debuutalbum heet On My Way, Tim Wes. Ja, en er zit niet alleen een plaatje bij, maar ook een documentaire. Ja, klopt. Om jou beter te leren kennen. Precies. Het vertelt gewoon mijn verhaal eigenlijk wat afgelopen jaar, anderhalf jaar is gebeurd. School, muziek, et cetera, alles erop en eraan. Ja. En het is gewoon echt mijn verhaal. De kleine documentaire, daar hebben we dus iets uit gepikt. Dan zien we een beetje met wie je speelt, hoe je speelt, voor hoeveel mensen je speelt, et cetera. Ik ben benieuwd. Tim Wes. Ik doe jullie een heel groot plezier, want later kunnen jullie zeggen, ja, toen heb ik die Tim Wes nog gezien. En dan gaat hij spelen. En dan denk ik, nou, jij mag best wat opschepperiger zijn, want het is geweldig wat je doet. We hoorden gewoon inderdaad weer iets heel anders dan wat je vaak hoort. Ja, en nu in onze kleine studio, beetje kamermuziek met één begeleider. Wie heb je meegenomen? Anan den Boer, okay, mijn toetsenist. Met hem heb ik alles geschreven. En, wat ga je spelen? Sunshine, You Make Me Smile. Zet hem op. Tim Wes!